Oh Sabrina, ze heet een Sameutje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina. Ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Nog niet zo lang geleden ontdekte ik een zangtalent. Ze heet Sabrina en hopelijk wordt ze bekend. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Ze zingt samen voor altijd, San Marco Borsato. Ze is een muzikaal talent, het zegt Macho Man Macho. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Haar eerste fanbal is 7 mei. Liedjes zingen, dat maakt haar blij. Dus kom allemaal, be there en wees erbij. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Nog niet zo lang geleden, dames en heren, ontdekte ik een speciale ster. En met haar muzikaal talent komt ze hopelijk nog ver. Nog niet zo lang geleden ontdekte ik een speciale ster. Dames en heren, mag ik jullie dit zangtalent Sabrina presenteren? Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Op haar 8-jarige leeftijd
vind ik persoonlijk dat ze een echt zangtalent heeft. En hopelijk ontdekt u haar talent in de show die ze u geeft. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Ik werd helemaal stil van haar versie van Samen voor Altijd van Marco Borsato. Ze is een zangtalent, het zegt Macho Man Macho. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. En daarom besloot ik om een liedje voor en over haar te schrijven. Ik hoop dat ze altijd zal zingen blijven. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, ze heeft een stemmetje van goud. Die speciale ster is Sabrina, een zangtalent waar we nog veel van gaan horen. Een nieuw zangtalent werd geboren. Ik hoop dat ze het nog ver gaat zal scoren. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Want ik weet als geen ander hoe het is om aan de top te geraken. Ik weet zeker dat Sabrina met haar liedjes veel mensen blij zal maken. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, zeven stemmetje van goud. Oh Sabrina,
Op haar eerste fembal wordt ze 9 jaar oud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Maar ook hoe het is om altijd opnieuw liedjes te blijven schrijven en zingen, als je niet meer aan de top staat. Ik hoop voor Sabrina dat ze met haar talent nog ver geraken gaat. Ja, liedjes blijven zingen en schrijven. Ik hoop dat Sabrina zal zingen blijven. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh, Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, op haar eerste fembal wordt ze 9 jaar oud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. En je niet alleen mensen hebt die je steunen en je liedjes goed vinden, maar ook haters en praters die negatief commentaar geven. Die negatieve commentaar raken mij niet meer. Ik hoop dat Sabrina met haar liedjes zal brengen. Een leuke sfeer. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh, Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, op haar eerste fembal wordt ze 9 jaar oud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Ze zijn voor mij samen met de mensen die mij steunen een boost geworden om steeds weer opnieuw te blijven doen wat ik graag doe en waar ik plezier in heb, en dat is liedjes zingen en schrijven. Ik hoop dat Sabrina zal zingen blijven. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh, Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, op haar eerste fembal wordt ze 9 jaar oud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Macho Man is klein begonnen, maar als je kijkt naar alles wat ik tot nu toe op muzikaal vlak heb bereikt, dan ben ik daar trots op. Ik hoop dat Sabrina zal blijven zingen, non-stop. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh, Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh, Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh, Sabrina, op haar eerste fembal wordt ze 9 jaar oud. Oh, Sabrina,
zeven stemmetje van goud. Ook Sabrina begint nu 7 mei op haar eerste fanbal als beginnend muzikaal talent. En hopelijk wordt ze bekend. Oh Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dan dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, 7 stemmetje van goud. Zoals Matjeman ooit begonnen is, en als ze nooit een zangwedstrijd wint, dan wens ik haar toe dat ze blijft doen waar ze plezier in heeft, dat ze met haar liedjes een goede sfeer geeft. Waar ze plezier in heeft, en dat is zingen blijven. En daarom wou ik dit liedje voor en over Sabrina schrijven. Oh Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh Sabrina, als ze begint te zingen, kan het niet anders dat je van haar houdt. Oh Sabrina, ze is nog maar 8 jaar oud. Oh Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh Sabrina, op haar eerste fanbal wordt ze 9 jaar oud. Oh Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh Sabrina, 7 stemmetje van goud. Oh Sabrina, 7 stemmetje van goud. Dit was mijn ode aan Sabrina, een kindje van een klein meisje van 9 jaar, met een prachtige zangtalent. En ik hoop dat dit liedje haar plezier doet. Peace out! And friends forever! Macho Man!